Maak mensen, het is de maand van maart. De eerste 2 weken is de season van vis. Sorry. En het is het middel van de nacht. En de derde week en de vierde week is de season van de ram. Dus wees voorzichtig, oké? Oké, we gaan even kijken. Sommige van jullie krijgen some sort of a brief dat iemand gaat trouwen. Oké, dus je krijgt het in de maand van maart, eerste week. Some sort of a positive news komt binnen, oké? Wees voorzichtig als je bent in een relatie met een stier. Er is een derde partij. Oké, iemand wil intervenen in je relatie. Er is een andere vrouw. Lees tussen de regels met een tweelingperson. Oké, niet ogen dik, spring in een relatie. Nee, lees tussen de regels. Heel veel van jullie wil een crave niet meer, omdat je hoort dat de crave slaapt en springt in en out of onder mensen bedden. Vrede, fear, bangheid. Je bent bang voor erkennis, je bent bang voor een vriend. Geheim. Je komt achter dat de ramley of boodschap de vrouw is, heeft ze ogen op je partner. Of that person was in tussen je relatie. Je krijgt some sort of offer van te gaan trouwen. Niet doen. Niet doen. Het is geen, niet doen. Onverwacht nieuws komt. En dit heeft mee te maken met de Scorpion. Deze Scorpion had some sort of deze Scorpion is nog steeds verliefd op jullie maag. En hij had geen kinderbijslag of geen alimentatie. En nou onverwacht krijg je heel veel, dat het wordt helemaal uitbetaald, oké? Een break-up, je gaat beëindigen some sort of relatie met een boodschapte vrouw. Je besloten, je wil niet verder met de boodschapte vrouw. Heel veel van jullie wil reunite met een Stenbock person. Ik zie dat jullie samen met de Stenbock person zitten, teken, brieven, en je wil opnieuw een tweede kans met de Stenbock person. Dan hebben wij, ik zie dat sommige van jullie magen have romantische gevoelens voor een waterman person. Oké. Sommige van jullie magen wil iets nieuws. Sommige van jullie maag gaat verlaten een stier voor een vis. Oké. Sure. Oké. Je hebt een vijand. De kindermoeder van een waterman haat jullie maag. Dus de kindermoeder van een waterman haat jullie maag. Oké. Een waterman of een kindmoeder, dat haat jullie. Wees voorzichtig. Dus ga niet in een relatie met deze waterman, omdat de vrouw, ex-vrouw, kindermoeder haat je. Er is heel veel jaloezie. Heel veel jaloezie. En de jaloezie komt van een ramley of boodschap person. Heel veel jaloezie. Dus wees voorzichtig. Ja, ik zie een reunion. Je wil echt, jullie maakmensen wil terug bij een Stenbock. Of you have some sort of a, je hebt het Stenbock nummer kwijtgeraakt. En nu heb je het terug. En ik zie jullie gewoon 1 en 4. Dat is goed, oké. Dus voor dit is hier voor een tweelingpersoon. Oké. Wees voorzichtig met de boodschap en de crave. Deze mensen zijn jaloers van wat je hebt. Het is zoals als jullie maatmensen krijgen iets, vertel niemand, oké. Verdriet is hier voor een tweelingvrouw. Je hoopt dat jij en de waterman kunnen best wel samen gaan. Niet doen, omdat de kindmoeder is zoals als deze waterman, heeft multiple kindermoeder.
En die wil niet dat bepaalde mensen, weet je, het is zo, het says deze kindmoeder houdt de waterman vast, oké? Nou, je gaat even horen dat die waterman of er is iets, soms soort van geheim over waterman en geld. Dus wees voorzichtig maar voordat je gaat in deze relatie. Ja, iemand wil een nieuwe start omdat die zijn financial on the ground. En dat is de reden. Zou ik van jullie verwacht dat een Scorpion of zo gaat jullie terugbetalen. Oké? As there was some sort of an issue with geld en problemen. Verwacht positive news. En het is over some sort of a new contractual overeenkomst. Laatste en lees de kleine woorden, oké? Jullie hebben echt besloten, nee, ik wil deze persoon achter mij laten. Deze persoon is a crave. Good news and a long-term onverwacht situatie komt op je pad, neem het. Dus jullie mature dames, je krijgt some sort of a nieuwe offer, neem het, oké? Ja, er is heel veel concern, omdat sommige van jullie komen achter dat een waterman of een groep van mensen have some sort of a rechtszaak over diefstal van heel veel geld. Je krijgt het om te horen. Dus mensen gaan nou recognize dat a privileged woman en a privileged man have heel veel geld opgelikt. Dus wat we noemen privilege is dat mensen die denken dat ja, ik ben haar type mensen, dat soort of ding. Die hebben heel veel geld opgelikt. Heel veel. Dus wees voorzichtig. Oké, dus er is een Ramley of boodschap. De vrouw moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Deze Ramley of boodschap. De vrouw heeft heel veel geld opgelikt. En deze persoon moet je terugbetalen. En ik zie jullie maatmensen is onto deze persoon. Heel veel informatie komt uit over een groep mensen die collaboreren en create some sort of a chaos. Waar heel veel geld is vermist of wordt vermist of is genomen door de verkeerde mensen. Oké? Dus als je recognize de waarheid over some sort of communicatie, legal document, rechtszaken over fraude, oplichterij, komt wel uit. Oké? Dus good news komt in de situatie tussen de liefde tussen u en een stier. Een stier een derde partij. Er is een andere vrouw. Laatste wat de tweeling heeft om te zeggen, omdat deze tweeling heeft gelijk. Geen nieuw start voor een crave, omdat mensen is nou van op de hoogte wat de crave heeft gedaan. Dan we zien de energie van geld verwacht dat een kennis of een vriend kan je geld even terugbetalen. Oké. A Ramley of boodschap, a person is a heart of jealous. Is zeer jealous van jou, dus wees voorzichtig. Een weeskal moet heel veel geld even terugbetalen. Mensen nou recognize wat een Scorpion heeft gedaan. Een Scorpion moet ook geld gaan uitbetalen. Informatie is nou uit. Mensen regret een situatie en wat hij of zij heeft gezegd of gedaan. Omdat heel veel informatie is nou boven water gekomen. Mensen hebben inzicht van een problematieke situatie. De geheim en je gevoelens over een waterman person was on target. Oké, was echt on point. Moeilijkheid is hier tussen u en een visperson. And it is sowieso some sort of a conflict. But this comes from past life. The 12 house. Wees voorzichtig. Alrighty. Dus eerste week is een ja. Tweede week is een nee. Wat je moet gaan doen. De eerste week is de meer positieve week. De tweede week niet doen. Oké, laat me los.
Het is de laatste van de visseason, dus voor jullie maakmensen. 2 eerste week is fabulous. Behalve van geen beslissing maken in de tweede week. Dat betekent, het is niet de juiste tijd. Wachten tot de derde week. Voordat je maakt een beslissing. Beslissing maak je in de eerste week en de derde week. Oké. Dan de laatste week is een week waar je laat los. Oké. Deze week is like een doorgaan week. Oké. Het is niet een week om afspraak te maken en beslissing te maken over dingen. Nee, laat me los. Het is niet de juiste tijd. Oké. Alright. Ik hoop dat dit helpt. Namaste.